Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En belangrijk nieuws vanochtend in alle vroegte heeft de politie 2 invallen gedaan. Het gaat om een inval bij een huis in de Parera-wijk. Daar waren leden onder meer van het arrestatieteam en het Atraco-team aanwezig, waarbij ze iemand uit zijn bed hebben gehaald en gearresteerd op verdenking van betrokkenheid bij het plegen van een overval, een Atraco. Daarna vond er een huiszoeking plaats. Ook is een team naar Cerro Fortuna gegaan. Daar hebben ze een man aangehouden op verdenking van het produceren van drugs en het verkopen van drugs. Ook is er een huiszoeking gedaan. Daar is onder meer marihuana in beslag genomen. En er zijn allemaal attributen meegenomen, in een busje geladen en naar het politiebureau gebracht voor nader onderzoek. Beide zaken zijn nog verder in onderzoek. Veel huizen in slechte staat. Het is de opening van de Extra vandaag. Meer dan 3000 huizen op Curaçao zijn in slechte staat. En dan moet je onder meer denken aan geen sanitair, geen wc, geen elektriciteit, zeer achterstallig onderhoud. Echt hele slechte situaties. En een groep bezorgde burgers heeft het al eerder naar voren gebracht. Ze hebben een rapport uitgebracht in 2021. Dat is onder meer naar de Reda Sociaal gegaan. Ze hebben contact gehad met de ombudsman, met het parlement, met de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties. Er zijn heel veel zaken, er zijn heel veel bellen gaan klinken, maar er is te weinig gedaan, zo zegt de commissie. En daarom vragen ze nogmaals aandacht voor de situatie dat een deel van onze Curaçaose samenleving in huizen woont die eigenlijk niet meer bewoonbaar zijn. Daar moet iets aan gedaan worden. Manifestatie tegen afval op straat. Dat gaat over Vichy Marchena. Daar hebben bewoners gisteren een manifestatie georganiseerd tegen hopen afval. Het gaat om kleine bergjes afval in de straat. Het gaat om de Parandaweg en dat zorgt voor overlast. De bewoners willen dat er iets aan gedaan wordt en hebben de verantwoordelijke 2 keer 24 uur gegeven om de troep op te ruimen. Want het is echt niet fraai wat er te zien is en het is nog slecht voor de volksgezondheid in de buurt ook. Dan gaan we naar Bonaire, want de eerste vlucht van WestJet op Bonaire is gisteren geland. En dat is groot nieuws, want het is voor het eerst dat er een vlucht vanuit Canada naar Bonaire rechtstreeks gaat. Het gaat dus om de WestJet organisatie. Die vliegen vanuit Toronto en die zijn gisteren op Bonaire geland. En dat was reden voor een feestelijke ontvangst. De passagiers kregen ook allemaal een presentje. Omdat Bonaire blij is dat er nu rechtstreekse verbindingen zijn met Toronto. En dat is goed voor de economie en het toerisme op het eiland. Meer besmettingen, griep en covid, dat gaat weer op Curaçao, want het ministerie van Volksgezondheid heeft gisteren gewaarschuwd dat er meer en meer besmettingen zijn geregistreerd van griep en covid. En daarom wordt mensen opgeroepen om weer wat meer afstand te nemen. Als je te dicht op elkaar staat, een mondkapje te dragen, niezen in de elleboog en bij klachten naar de dokter gaan of zelf een test uitvoeren. We moeten voorkomen dat griep en covid weer flink toeneemt. Dus daarom wordt opgeroepen om mensen maatregelen te laten nemen. Aldus het ministerie van Gezondheid. Dan positieve evaluaties voor de UOC, de University of Curaçao, had gisteren een persconferentie. En daar zeiden ze niet zonder trots dat er 6 positieve evaluaties zijn uitgevoerd door het Nederlands-Vlaamse accrediteringsorganisatie. Het gaat om 3 opleidingen bij rechten en 3 bij andere faculteiten. Het is positief nieuws voor de universiteit die dat graag wilde laten weten. En het is in ieder geval ook mooi omdat als een opleiding geaccrediteerd is, degene die het afronden ook makkelijk op basis daarvan verder kunnen studeren of een andere richting kunnen zoeken in bijvoorbeeld Europa of Amerika. Nog een lichaam gevonden op Aruba, even naar het andere buureiland. Er is alweer een 4e lichaam gevonden. Het heeft allemaal te maken met een boot die uit Venezuela is gekomen, omgeklapt is. Gisterenochtend landden 2 mensen levend aan de kust. Die vertelden dat ze met een boot waren gegaan, maar dat de boot is omgewaaid. En dat er inmiddels nu al 4 lichamen in het water zijn gevonden. Zo heeft de kustwacht laten weten. Hele treurige situatie.
We gaan even over naar de break en zo hebben we dadelijk nog meer nieuws. Di conta si tanto pergunta del censo 23, e lista di pergunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitante nan, nos barrio nan y nos país. CBS ta pidi boa cooperação cada 10 anos. Nós ta apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta nan di censo 23 de maneira abrir. E processo tá relativamente fácil se bo cooperar. Nos encuestador nan tá bom de trem e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tá vai tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar saco censo 23 tá pahanha vista total e anônimo. PCI é família que tá cooperar. Abo também? Panosa conosta. Bij de Fundación Prevención werd gisteren aandacht gevraagd voor een grote conferentie. Die wordt gehouden van 23 tot 25 februari volgend jaar. En het is een belangrijke conferentie omdat er deskundigen op het gebied van lifestyle, om het maar zo te noemen, bij elkaar komen op Curaçao en daar gaan praten en informatie uitwisselen en aandacht vragen voor onderzoeken over heel veel zaken die te maken hebben met ziektes zoals onder meer kanker, overgewicht en diabetes. Wat kan eraan gedaan worden? Wat kan er gedaan worden aan preventie? Het zijn belangrijke vragen die gesteld zullen worden. En Fundación Prevención is vooral heel blij dat er deskundigen vanuit de hele wereld, van India, Europa, Amerika, Zuid-Amerika, naar Curaçao komen om informatie uit te wisselen, omdat het gaat om ziektes die vaak die te maken hebben met slechte voeding, weinig beweging, andere zaken. Wat is er allemaal bekend? Wat kan eraan gedaan worden? Bob Pinedo, oud-voorzitter van Fundación Prevención, en hij is nu de voorzitter van deze conferentie, van de conferentie Lifestyle Medicine in Latin America en Caribbean. Die legde uit dat er nu aandacht voor is en dat we daar iets aan moeten doen. Geen incidentele aanpak, maar structurele aanpak van een probleem dat wereldwijd zichtbaar is en zeker ook op Curaçao. De leidster of de voorzitter uit een groep in Nederland, dat heet de Jog Groep. En die mevrouw die was zeer geïnteresseerd in wat wij hier organiseren en die zal ook komen. Maar zij heeft een groep daar die de wijk in gaat. Zij heeft 230 wijken bezocht en met een groep nutritionist, voedingsdeskundigen, psychologen en lifestyle, dus lifestyle mensen, ook fysiotherapeuten. En nu zien ze al na een paar jaar dat het gewicht van de kinderen omlaag gaat. Okay. En dus het is een persoonlijke aandacht, ze gaan de wijk in. Nu hebben wij een ervaring hier bij kankerscreening de wijk in te gaan. Dus ik denk dat daar een weg is, maar zij heeft een subsidie, een grote subsidie van VWS voor dit onderzoek. Het is de jobgroep, een enorme subsidie. Dus daar is een probleem om dit te bereiken. Want ja, je moet het niet incidenteel doen dat je die wijk in gaat en die niet. Nee. Je moet het breed aanpakken en dat de fondsen daarvoor zijn in deze landen moeilijker te krijgen dan in Nederland. En is het de bedoeling dat zeg maar, de conclusies van deze conferentie ook naar de overheid zullen worden overdragen om beleid op te maken? Ja, van deze conferentie. Er is iemand die dat gaat verslaan en dan zullen we dat zeker doen. Meer informatie over deze conferentie kunt u vinden op www.lmlac.org. En ook heeft Bob Pinedo de bevolking en de pers opgeroepen om in de loop naar de conferentie aandacht te blijven besteden aan dit probleem. Ander onderwerp op het gebied van gezondheidszorg. Valeska Diaz, hoofdredacteur van de Extra, had gisteren een interview met dokter Nanne Kort. Een heel interessant interview. Hij is orthopedisch chirurg en hij is momenteel vanuit Nederland enige tijd op het eiland.
En hij sprak onder meer over de heup- en knieproblematiek op Curaçao. Die is flink aan het toenemen en zeker het aantal operaties is aan het toenemen. Maar dokter Nanne Kort legt uit dat er eigenlijk meer aandacht zou moeten komen voor de preventie van dergelijke problemen. Hij legt het uit in een interview met Valeska Diaz. De heup- en knieslijtage neemt steeds verder toe. Als we naar 2030 kijken, over de hele wereld 300% toename. En dat heeft allemaal te maken met ouder worden. Dat heeft te maken dat we steeds meer mobiel willen zijn. En ook omdat we zeggen van als we iets beperking hebben, dat accepteren we niet meer. Dus daarom neemt dat toe. Maar dan hebben we het over dus heup- en knieprothesiologie. En het belangrijkste daarbij is eigenlijk dat we zeggen van jongens, moeten we wel al die heup- en knieprotheses zoveel plaatsen? Kunnen we niet beter naar preventie? En zorgen dat de heupen en knieën minder slijten. Want de heup- en knieprothesiologie is super, is echt een goed product. Dan kunnen we helemaal met procesoptimalisatie, digitalisatie, kunnen we de succesratio echt een stuk omhoog brengen. Maar het is en blijft een operatie met een grote impact. Dat houdt in dat als we opereren, dat 40% van je batterij gaat naar beneden, zeg ik altijd, je energielevel. Dus het is echt iets groots. Er zit nooit 0 risico, nooit 100% succesgarantie. Dus als je het mes kan voorkomen, dan is dat het beste. Als je het mes kunt voorkomen, dan is dat het beste, aldus dokter Nanne Kort. Het hele interview kunt u zien op de sociale media van Extra. De dokter is tot 22 december op Curaçao en wil u meer weten, dan kunt u naar de website Korto Clinics, 2 keer met een C, gaan of een mailtje sturen naar info@kortoclinics.com. En dan zijn we daarmee aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Volgt u ons via Facebook, druk dan op volgen. Volgt u ons via YouTube, druk dan op abonneren. En dan zien wij elkaar morgen weer. Het allerbeste, tot ziens, dag.